nadenken. Als ben een demon. Ja man. Hoe kan wel ze je niet eisen is? En die pijpers waar ik great in is. Maak zeker of er nog een schijven is. Die aantal strijnen van 5 vingers. Hoe kan wel ze je niet eisen is? En die pijpers waar ik great in is. Maak zeker of er nog een schijven is. Die aantal strijnen van 5 vingers. Als Indo, Outdoor, Purple is. In mini subber, dan maken ze een kap fris. Meditate maar verder, wat roept die niks. Ik wil niet disappointen, ik weet die job bliss. En die begint te tekenen, ga via doe wegen die. Weet die moet een tijd stoot of vertregen die. Maar te zoeken gaan die pen wil je gescannen die. En op je einde wil ik ook je gebreken die. Ik zal je eens aangaan als haar prijzen is. Het kan maar nou die waarde van 100.000 is. Maar ik zal stil blij als kroon in een keisen is. Ik is een happy als mijn song en hij bijzen is. Hoe kan je zeggen, meditate is een optie. Die lined up, kaal voet, niemand kroksie. We zullen met de pulsel en de roxy. En waarom sla je dan zo die boxie? Ja man, hoe kan wel ze je niet eisen is? En die pijpers waar ik great in is. Maak zeker of er nog een schijven is. Die aantal strijnen van 5 vingers. Hoe kan wel ze je niet eisen is? En die pijpers waar ik great in is. Maak zeker of er nog een schijven is. Die aantal strijnen van 5 vingers. Westside biddies, hulle kan er nog getuig van het. Kan getuig dat die jongens aan nou eisen is. Laat na, waar die jongens aan nou buiten sit.